Welkom bij het programma Gewest Friesland over reportages die uitgestuurd werden in Van Gewest tot Gewest. Een programma wat op de landelijke televisie vertoond werd. En waarin in verschillende provincies al je reportages maken waren. Net echt nice, een beetje leuk, een beetje onjournalistiek, een beetje toeristisch in het begin. Het was net zozeer een toeristische rubriek, maar het ziet er wel dicht zien aan. We praten erover met Johan van der Zee, die had programmamaker was bij Van Gewest tot Gewest, 1968 tot 2002, een hele lange periode. Heeft daarin voldoende idee kregen hoe deze provincie eruit ziet? Ja, dat wel. Ja, dat zeker. Ik ken die provincie vrij goed. Ja. En ik verhoor in gewoon. Dat heel bot. Van heel rustig, gemoedelijk in het begin. Toch, later volle meer dingen die het badden. Ja. Ben je een beetje onrustiger geworden in de rin van de zeker. Ja. In oren redactievergaderingen. Zeker, ja. Maar er is een hele ontwikkeling geweest. In het begin kwamen we keurig in pak, hadden een pak om een strik voor. Maar langzaam maar zeker ging de strik voort. Waar het hier langer, bij reportages, dat het hier zo presenteren we echt. Want we presenteren het programma, daar kregen we lelijke brieven over. Dat wij samen een trui om in. En dat we lang hierin, dat kon eigenlijk net. Wij waren oors, het programma was gelukkig oors. Dus die hele ontwikkeling hebben we meemaken. Ja. Dit is de eerste scène hoe het in het begin weer dan nog meer een wat toeristische rubriek weer. Dan gaat er een reportage in Friesland, die gaat naar het eiland Skilze, want daar gaan ze altijd heen verzeld. En dan laat ze scène hoe ze haar detailleerde op een toeristisch seizoen. Het Friese eiland Terschelling en de Brandaris zijn één. Voor de schepen in zee betekent deze vuurtoren blijf weg van de gevaarlijke zandbanken. Voor de toeristen en natuurliefhebbers betekent de toren kom en geniet. In de winter heerst er grote rust op het eiland, een rust die echter schijnbaar is, want de tijd van de korte dagen wordt gebruikt om het nieuwe seizoen voor te bereiden. Naast nieuwbouw worden bestaande huizen uitgebroken en verbouwd om zodoende meer ruimte te geven aan onderdakzoekende vreemdelingen. Binnenshuis vinden we een aantal Terschellingers die ons vertellen hoe de eilandbewoner leeft en werkt en zich voorbereidt op de drukte die weer komen gaat. Als directeur van de VVV kan ik in ieder geval vertellen dat wij 's winters ook veel werk hebben. Want de wintertijd is de tijd van voorbereiding, waarin wij moeten zorgen dat het propagandamateriaal klaarkomt, dat de folders op tijd klaarkomen, dat hotel- en adreslijsten klaar liggen, wanneer in januari de grote stroom van brieven met aanvragen losbreekt. De eerste gasten komen dus met de paasdagen. Dat is een dag of 5. Daarna hebben we het weer rustig. Mei en juni hebben we wel gasten, maar nog niet erg druk. Zodat we zelf nog een beetje van de zon kunnen genieten. En niet te vergeten van het mooie eiland, want het is hier toch wel heerlijk. En vooral in het voorseizoen is het fijn. De zomers dan zijn we hier met 14, waaronder 4 ruiters te paard. En dan zijn hier weken dat hier meer dan 10.000 mensen extra op het eiland komen. Oh ja. Zomerdag is het natuurlijk zo gelegen dat dan heb je bijna een dubbele dag. Dan begin je 's morgens om 6 uur al, of om 5:30. En dan heb je eerst je gewone mensen in het dorp. En dan moet je nog eens een keer naar de kampeerterreinen. Wat ook een hele hoop tijd in beslag neemt. Dus winterdag zo, met de melk is het dan natuurlijk zo druk niet. En dan kun je allerhande bezigheden kun je nog erbij doen. Onder andere... wanneer er een opstapper te weinig is voor de reddingboot, dan ga ik wel eens met de reddingboot mee. Ik heb verschillende gymnastiekverenigingen hier op Terschelling waar ik leider van ben. In de winter doen we ons vrije werk, dat is tekenen en schilderen. En hoofdzakelijk schilder ik stoffen. Dat wordt dan zomers weer verkocht. En dat is dus voornamelijk in de winter. In het voorjaar dan krijgen we natuurlijk alle toebereidsel weer om de jeugdherberg in orde te maken. Dus daar zijn we dan hoofdzakelijk mee bezig. In de zomer dan hebben mijn man en ik de leiding hier over de jeugdherberg op Terschelling.
We hebben plaats voor 80 jongens en meisjes. En dat zijn niet alleen Nederlanders die komen, maar ook jongens en meisjes uit andere landen. Ook de boer bereidt zich voor op het nieuwe seizoen. Ja, winterdag dan ben ik boer en dan beschik ik ook wat over vrije tijd. En in die tijd ga ik ook de konijnen vangen naar de bosplaat. En zomerdag hebben we pensioengasten. En het is nou voorjaar, we hebben nou al het is nou ontzettend druk met de voorbereidingen daarvan. Niet de telefoon, die staat niet stil. In de winter heb ik aan één tasje genoeg, maar in de zomer dan moet ik altijd een keer of 10 heen en weer. Dat is, in mei begint dat ongeveer en dat eindigt in september zowat. De Jan Plezier wordt opgeknapt en ingereden om straks opnieuw tientallen vakantiegangers naar de bosplaat te rijden. Van half april tot diep in de herfst zetten hier duizenden toeristen uit binnen- en buitenland voet aan wal. Wij bevinden ons op het ogenblik aan het boord van het motorschip Friesland. De winter is voorbij en we zijn bezig om het schip klaar te maken voor het aanstaande seizoen. In de winter dan is de hoofdtak van ons bedrijf de berging. In de zomer is dat uiteraard de passagiersdienst. Wij verwachten het aanstaande seizoen een enorme drukte, die wij hopen op te vangen met meerdere schepen. Een strand zonder strandvoorzieningen is geen leefbaar strand. Exploitant Rijf en zijn zoon Kees knappen linnen en rieten stoelen op, zodat straks de badgast geriefelijk kan genieten van zon, zee en warmte. Wijd en eenzaam ligt het Terschellingerstrand, gereinigd en geblondeerd, de komst van velen af te wachten. Maar nu nog is het eiland van de Terschellinger en van de enkele gast die als een moede trekvogel is neergestreken om nieuwe krachten op te doen voor verdere zwerftochten. We zouden kunnen veronderstellen dat de jeugd de winter op het eiland vervelend of saai zou vinden. Het tegendeel bleek waar. Ik heb de winter liever dan de zomer. Het is winters veel gezelliger. Je bent veel met elkaar eigenlijk dan in de zomer. Ja, dat zijn allemaal vreemden en 's winters heb je echt leuk je eigen ploeg. En ja, dat is echt gezellig. Ik vind het veel leuker. Of zo tegen het voorjaar, zo mei, april. Dan is het, ja, april, mei is het ook heel leuk altijd hier. Ik vind het hier 's winters prettig op het eiland, ja. Er heerst een hele aparte sfeer op het eiland en daar mag ik graag over. Er heerst hier natuurlijk een heel andere mentaliteit, een heel andere sfeer als op de wal. Daar moest je eerst wel aan wennen. En ja, in je vrije tijd moet je natuurlijk iets anders doen dan op de wal en daarvoor ga ik 's avonds vaak te dansen. Zo werkt en leeft men op Terschelling. Dat mooie eiland in de Noordzee, van waar draaiende lichten zeeschepen waarschuwen en rustzoekende toeristen een hartelijk welkom toeroepen. Dit was Brandaris. Goedenavond. Ons af hier deze reportage uit de beginjaren van het programma van Gewest, dat Gewest over het eiland Skilge. Johan van der Zee,
We hebben als jij aan, maar eiland bin dus heel populair. Ik omdat je dan een nacht bloeien maakt en zo erop neemt. Dat ik. Ja, dat ik. Dan wisten ze een paar dagen van huis. Maar, want ja, ik ga later wel lange reizen maken. Ik ga in Indonesië west, ik ga in Japan west, ik ga in Afrika west. Ver van gewest tot gewest. Maar doe we vooral in het begin 2 dagen Skilge of 2 dagen Ameland. Ja, Ameland hebben we net zo'n soort west. Meer skier, Skilge, Vlieland. Dat hier wat. Daar liep ik. Het prachtige Friese landschap, net alleen nog op de eiland, maar ik hoor al. Dat wordt hem altijd weer snel litten, ook dat station. Ja. Dat is, En de eiland met oren lucht. We werken met film, we gaan heel lang met film werken. En als dan maar shots van de eiland dat hier volle mooie lucht eigenlijk dan op oren plakt. Dus dat sprutst echt om. Ik heb gewoon doen naar mij een loodsman en een cameraman en een jachtman heen. Ja, we hebben een bus, de van gewest tot gewest bus. Daar stiert ik op, van gewest tot gewest. En daar zit een loodsapparatuur zit erin. Daar koest ik bovenop. Cameraman koest er bovenop staan. De koest zelfs het publiek koest tasprekken als dat woest. Ik ga het 1 keer doen. We hebben mijn allereerste reportage. Die hier over het muziekopzet Heidebloempje in Harkema op Einde. In de Harkema. En toen stien er een heel soort mensen aan de kant van de dik te wuiven. Want ja, televisie, dat weer wat. En toen heb ik door de loodspreker op die bus vragen, wil je hem net in de camera zien en net daarheen wuiven? Maar dat is de enige keer dat ik het broekt had. Ja. Maar ja, dat weer een hele onderneming. Een heel soort jacht. Oren aan de gang. Alles inregisseren. Heel oors als dat het letter waren. Ik de meesten vertellen wat ze vertellen moesten? Nee, tenminste dat had ik nooit in. Maar de eerste wel heen van tevoren. De kwam er net voor de eerste keer. Ik hier altijd eerst maar alle mensen praten en maak een soort opzetje. En dan maak ik de reportage. In het begin maakten we elke week een reportage. Dat was de hele week maar aan de gang. Later was dat 1 keer in de 14 dagen, in de 3 weken. Maar dan wist ik behoorlijk dwande, maar een reportage. Ja. En film monteren kost een soort tijd. Dus 4 minuten kost dan correct op een dag dwan, maar 10 minuten zit al 2 dagen in de montagekamer. Ja. Sinds het gebeurt het al hier in een computer, hè? Ja, dat doe net. Nee, doe net. Die film, dat waren de snijders in en dat waren ondergeplakt. En in zo'n montagekamer, daar lag de stikken film op een vlier. En dat moest heel voorzichtig, want stel dat ze nog wat broeken moesten en de eerst er bovenop stien, dan kon je het net mee broeken. En het was geen negatief, het was gewoon hetzelfde materiaal wat filmen was, dat was uitgestuurd. Daar moest heel voorzichtig bij. Maar het was echt heel leuk. Heel leuk om mijn film te werken. De bus kwam overal. De bus kwam ik in Silmeen. Dit is de gemoderniseerde boerderij Urnestaten van de familie Velde in de buurtschap Selmien onder Urenterp in Friesland. De oude stookhut van de boerderij is door mevrouw Jannie Velde en haar buurvrouw mevrouw de Jong eigenhandig omgebouwd tot een ruim en artistiek atelier. Een atelier om hun hobby in uit te kunnen leven, het weven van stoffen. Het oude weefgetouw waar ze het vak op hadden geleerd werd vervangen door een nieuw en groter toestel dat de mogelijkheid biedt tot een onnoemelijk aantal variaties in het patroon en spoedig kwam er een tweede bij. Hier is mevrouw de Jong aan het weefgetouw bezig met het maken van de ketting of schering van honderden draden die op dezelfde spanning moeten worden gebracht. De spoel met het inslaggaren kan verschillende banen volgen doordat de schachten afgetelde hoeveelheden van de kettingdraden omhoog of naar beneden halen. Het patroon van het weefsel wordt geregeld met de voeten die de trappers bedienen. En zo komen dan van het getouw de wandlappen, de lopers, de doeken en tenslotte de stoffen waarvan japonnen, rokken, mantels en stola's worden gemaakt. Een goede weefster moet vanzelfsprekend een grote vaardigheid hebben in het spinnen van de garens, het opspoelen en het haspelen.
Met behulp van heel oude, vooral Deense recepten worden de garens geverfd, uitsluitend met plantaardige middelen. De grondstoffen voor deze verfstoffen zijn kruiden die door de dames zelf worden gezocht in bos en veld, zoals verschillende mossoorten, heide, spaarappels en berkentakjes. De garens krijgen door middel van deze zelfgemaakte verfstoffen prachtige zachte tinten die zich harmonieus laten verwerken. Op eenvoudige maar doeltreffende wijze wordt hier een verfbad gemaakt van een aftreksel van struikheide die een warme gele tint oplevert. De op deze wijze geverfde garens leverden op het weefgetouw zulke prachtige resultaten op dat zij de belangstelling wekten van mevrouw de Visser uit Leeuwarden voor haar huwelijk modeontwerpster. Zij ontwierp en maakte hiervan mantels, rokken en japonnen die opvielen door hun modieuze snit en gretig aftrek vonden. In de Hutte, een oude stookhut in Selmien, zijn uit wat begon als een hobby wijdse perspectieven gegroeid. Want wat hier gemaakt wordt, zal zijn weg wel vinden naar exclusieve modezaken en kunstnijverheidswinkels. Selmien, weefje, samen een onderwerp ertussen terug. Even 3 minuutjes in 1964 uur wat er in Friesland te beleven weer. Maar er weer zelfs volle meer te beleven. Hij hem ooit les gehad dat hij net wisten wat voor onderwerpen waar moesten? Ja, weet ik nooit aan. Nooit 1 keer. In het begin lees ik 5 kranten. En dan de Frieske Vrije Volk, de Courier, de Leeuwardenkranten, Fries Dagblad. En dan weer er nog een katholieke kranten. Ons Noorden? Ons Noorden, denk ik, ja. Nou, die kwamen alle jaar thuis, dat betellen de NTS. En dus een soort kranten lezen, provincie in en een soort bellen. Er waren heel vaak bellen van mensen die zijn van het zal wel te vier voortwijzen, het zal wel net interessant wezen, maar ik wil je toch even vertellen dat, nou, en straks kwam het speel binnen en dan ging je maar naar Hilversum in de vergadering en dan besluiten we. Zo zei in 1964 de gemeente Tietjerkstedeel, eigenlijk hebben wij wel verlet van dat er ekkers oer uw gemeente wat meer zijn wordt. En dus komt burgemeester Opperdiek van Veen naar voren. Het is met die gemeentenaam Tietjerkstedeel een eigenaardige zaak, want men kent hem en aan de andere kant kent men hem toch weer niet. Laatst is het mij nog overkomen dat ik op een van de departementen iemand te spreken vroeg en dat men in de bodekamer zei, nou wie mogen we aandienen? Ik zei, nou burgemeester Tietjerkstedeel. En toen keerde hij zich tot een collega en zegt, gek, dat bestaat. Dit zijn natuurlijk voorvallen die wel grappig zijn, maar ik vind het veel leuker dat er nu eens aandacht wordt besteed aan de agrarische ontwikkeling die er in de gemeente plaatsvindt en aan de industriële vestigingen die we hier in de laatste jaren hebben gekregen, maar vooral ook aan de recreatieve mogelijkheden. Ik denk aan de watersport, Beheerderwoude en zo, waarbij we toch eigenlijk wel kunnen aantonen dat de leefbaarheid, zoals men dat zo graag uitdrukt tegenwoordig, hier in voldoende mate aanwezig is. Met moderne machines bewerkt de boer zijn land. Hij moet wel profiteren van de weinige dagen met zonneschijn om het voer voor de winter te keren en te drogen. De trots van Giekerk, een van de dorpen van Tietjerkstedeel, is de KI-vereniging De Taakkomst. Machtige stieren worden in goed geoutilleerde stallen verzorgd. Dat moet ook wel, want het gaat hier om stamvaders van duizenden nieuwe melkgeefsters. Van over de hele wereld komen bezoekers om naar deze stierenstapel te kijken. In het gedenkboek vonden we reacties van gasten uit Frankrijk, Italië, Spanje, Duitsland,
maar ook uit Chili, Argentinië, India, Japan en nog vele andere landen. De koeien begrazen de vette weiden van Tietjerkstradeel, maar vlakbij hen boren hoge torens duizenden meters diep naar olie of gas. De laatste jaren hebben zich een aantal kleine tot middelgrote industrieën in Tietjerkstradeel gevestigd. Een constructiewerkplaats zoals hier, waar onder andere onderdelen voor de deltawerken worden gemaakt, maar ook een lichtmastenfabriek, een betonfabriek, een kalkzandsteenfabriek en naast vele andere natuurlijk ook een scheepswerf. Grote en kleine jachten worden hier gemaakt, zowel voor gebruik op de Nederlandse wateren als voor het buitenland. Tietjerkstradeel zou geen Friese gemeente zijn als de watersport er niet beoefend zou worden. Zowel op de Leien en het Berchumermeer bij Berchem als op het Pikmeer bij Eernewoude, dat ook tot Tietjerkstradeel behoort, varen zeil- en motorboten. In Tietjerk vonden we dit complex zeer moderne bungalows, waar onder andere forensen uit Leeuwarden zich hebben gevestigd. Het culturele leven in Tietjerkstradeel viert deze dagen hoogtij. Plaatselijke amateurs spelen de vrolijke vrouwtjes van Windsor, maar dan in het Fries. Het stuk staat onder regie van pater Tobias Piron. Wat dan je uit heeft? Je bent het tekenen, je bent het verlegen even goed voor de kaart. Maar wat is er te redden? Te redden? Oh, frommes. Je man is mij al een notabele van Windsor. Ja, ja. Oh. Onderwijs hierheen. Ze mag een gentleman hebben, die net precies is. Maar jouw goed vindt die dit huis is en misbruik wat het voor zijn aanwezig is. En dat valt niet meer te redden. Niet meer te redden? Oh, het is toch net zo hoog? Ja? Weet er iemand dat het net zo is? Dat jullie zo vreugd hebben. Maar dat jouw man onderwijs is bij heel Windsor opgehakken om ze te vinden? Nou, dat is wel wis. Ja, ik ben voor u draag. Om met de waskaartje. Weet je jezelf skin op de hoed? Nou, dan ben ik er blij om. Maar hebben jullie hier al zo vreugd? Kom voor je me dan maar gauw uit. Zo net zo verheerd. Zo ben je positiever en verspillen je goede namen net. Of zie zo is je goede lippen maar verwond. Oh, wat moet ik nou staan? Het is weer, ik ga weer een gentleman bijstappen. Mijn beste vriend. Ik ben net zo bang van mezelf als voor hem. Oh, ik hier direct wel 1000 bovenroer als ik hem hier in de hoes bij hier. Je skam je mij dat ik hier. Meeske, jongen, is hier dadelijk. We zien je hem eruit te konvooien. Je kan hem niet als thuis net verstapje. Tja, is dit een koer? Als er nog wat een fatsoenlijk postuur had, dan kent het een kritiek. Dan, er overmoeder een zware wask. Kijk of dat veel blikje maat. Oh nee, het is hier om eens wasdij. Nou, dan stuur ik jou bij de feiten door mij dat je dit zit lang. Oh, ja, maar hij is vies te grauw. Hij kent er net in. Oh, wat moeten we nou beginnen? Let me even een Doe nou. Help me nou. Let me even. Ik mag er niet. Ik mag er niet. Ja. Binnen dit jouw brieven? Ja, Harke, eens even. Harke, ik hoor van die. Van die alleen. Maar help mij nou. Doe nou, ik mag er niet. Ik mag er niet. Dat is niet baas, jongen. Help me nou. Rob Jojo bij de tuin. Ja, Robert, kom je met hier heen. En neem gouden koord. Oh, die gaat er gewoon uit. Nee, dat is je plek. Hey. De vrolijke vrouwtjes van Windsor speelt nog morgenavond en zaterdagavond in het Openluchttheater van Berchem, gemeente Tietjerkstradeel.
En de man die het in de koor kroop, dat wie Joop Wettermans. Nou nog acteur hier in Friesland van een heel soort Frieske stik en ik. Hij is hier toen nog op een HBS in Drachten, maar speelde mij in het Ieperloftspul van Burgum. Dit wie het eind van het programma Gewest Friesland. Je hebt volle meer toneelspelers in de komende weken uit je naar Gewest Friesland met reportages van gewest tot gewest oer in Friesland spelende zaken.